Het liep het van een onbetiet verlitten op het parkeerplak bij Hotel van de Valk in Drachten. Maar posten de polities binnen de hele nacht in Hardenskool plakken alert op dieven. Het is rustig bleun. Ont de motorrieders wekker worden en naar de TT gaan. De een had beter slipt als de oor. Wel een paar keer wakker geweest en geluidjes gehoord. Ook nog met de gedachten van vorig jaar natuurlijk. Want dat is er vorig jaar gebeurd. En vorig jaar hebben ze een poging tot diefstal van mijn motor gedaan. En dat heeft de politie verijdeld, want die zat hier te posten. Maar goed, ze hebben die mannen wel de gang laten doen om bewijsmateriaal te verzamelen. Mijn motor was ook beschadigd. Zelf hadden we een hoop rompslomp van de motoren konden we niet meer op weg. Die werden meegenomen voor rechercheonderzoek. Ja, hoop ellende. Toch gingen ze er wel om tocht. Met z'n vieren aan elkaar, sloten eraan, alles. Maar ja, dat waren gewoon professionals. Ze waren met een bus gekomen en pneumatische tangen hadden ze om de sloten door te knippen. Hoe is het dit jaar geregeld dan met de motor? Waar stond hij nou? Wij komen hier al jaren in het Hotel van de Valk. En we mochten van de manager de motoren bij hem thuis in de schuur zetten. En daar is alles beveiligd. Dus vandaar dat we hier nog zijn. Anders waren jullie hier niet gekomen. Dan hadden we een hotel gezocht met garage. De politie had folders verspraat om het probleem van motorstellerij bij de TT aan te pakken. Naast orenmaatregels. Ze hebben vannacht een lakmotor haar deel zet op het parkeerterrein en ze hebben de passen vannacht. Dus mijn mannen wat werkelijk in de bosjes hier om het parkeerterrein heen alleen? Ik denk dat we het station moeten, dat ze dat hier gaan. Ik had er mijn eigen regen net zien, maar ik denk dat we het station moeten. Ook een hotel is de dupe stellen wordt. Dat jouwt je nooit een goede naam. Gelukkig gaan we maatregelen nemen kind en had de politie dus Dirk mij geholpen. Maar dat is natuurlijk vervelend. Dat wil je net. Daar wil je net mee associeerd worden. Welke is de lokmotor? Welke is de lakmotor? Maak even om je schouders in. Volgens mij die linkt. Nee, ik weet net van meer ervoor. Ik denk net dat er hier mis zit.